Arrête, Wadé, on parle drôle, cinquième perle. Ja, mais digo ba wa, du peux wel trouwen. Ah, bah, ja, bah. U peux skreep prek dus pastool. Meilleur Pastool. meilleur U cardio. ba tjerjor. Ja. U peux skreep prek dedans. Ja, ben bij die, hoor. Be bij die hoor. Ah ja, u peux zanen on ne. Maar gaat me zo nou nog. Maar blokkeer, maar redeneer, maar. Kervaillon. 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 Ja. Alors, on is met. Ja. On dreuge, ja. On dit sur un bateau. Ah oui, dan hem. Ben dan droog, dus ik ga zin om. Ah ja. God, jouw pastoor moet dat nou nog. Ah ja, maar wie ben je? Wie man, wie druiste? Wie ben je? Ja, die drugens. Ja, wie ben je? Heb je PO in Bramenek? Wie ben je in Dramnik? Pas, dus ik kan nog, Ria nou, Ah ja, mais réel. oh, bientje. Révisé Mais, allez, man, die zijn die gwalp, machin, die rent avec pour boire, maar mevrouw, normal, quoi. Ja. Ar meilleur ma doa pastoor? Ja, milier ma waarom? Ben, lavo non, dan, maar moment zijn naartoe lavo, moet u dat... Ja, maar on a lavo, drozoisine, waarom meilleur mat? Ja, maar moment zijn naar lavo toe, hè. Ja, maar dan dat zeg je. Maar dan pas trouw down. Ja, gagron. Gagron, wat man batirus. Mais hedel psaden waarom den braak, den truc, den solide, den sévère. Zo naar zo. Ah ja. Zo. Ah ja. Maar ik heb het gewagen met... Ja, moest dat zo vier. Moest dat. Ja. Maar moment zijn je naartoe. Ja.